Was de tijd toch vroeger goed, wie de oeles was in zwang. Werk was tot toen in overvloed, bekende geen dwang. En kwamen zoveel van zijn werk, en sting de oeles kloor. Ze hoorde al uit eine pot dat vee. Zoals gewoonlijk kom even de Prinsnoos toe en die zullen we eens vragen wie het ermee gaat. En op aanwijzingen van de grootvorst, zullen we maar zeggen, of althans de man die nou de scepter zwijt, althans niet de oele scepter, maar de ceremoniescepter, komt het prinselijk trio onder aanvoering van de beide adjudanten deze kant op, om het traditionele vraaggespreksje wat hier altijd voor Martinushof plaatsvindt, plaats te laten vingen. Ik zie dat de hier adjudanten al de sjalem hebben voor de nozel. Klopt dat? Zo'n erge nozel is het toch niet, vader? Nou, Dat zonnetje, dat breekt zo door, laat maar op. Oké. Tom, goedemiddag. Wie gaat het? Geweldig. We zien er vol van. En nu komt eigenlijk het hoogtepunt. En nu is voor het eerst sinds 2 jaar weer een prins die met een echte vastelovensoptocht maandagsmiddags kan trekken. Wie voelt zich? Nou, het buurt heeft gezegd, iedereen krijgt wat te verdienen, maar wij vinden het geweldig. Sowieso dat er weer een optocht kan trekken vertegen. Het is gewoon fantastisch. En dat is vrouwen mee trekken vinden we natuurlijk ook fantastisch met de kinderen. Hè? Dat is er wel. Nou, ik hoop dat je hier veel succes hebt. En ik zou zeggen, toi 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 voor de ganse optocht en de rest van de vasteloven nog. Het allerbeste. Tot kijk hè. Hoi. Ziezo mensen, dat hebben we dan gehad. In ieder geval, hij is niet kapot te krijgen. Hij wil gewoon niet de wagen op, maar hij zal toch dadelijk erop moeten. Voor de prinsenwagen, dames en heren, dat heb ik ook al kunnen bekijken. Daar staat de jeugdprins en misschien dat Wim daar iets meer over wil vertellen. Je ziet, het is uitgebeeld in een slak. Het is hartstikke mooi en het is hartstikke leuk. We hebben het ook met Wim afgelopen zaterdag hebben het gezien. Het ziet er heel chic uit, echt wie de kinderen met paddenstoel en wat allemaal iets meer zijn. Het is de jeugdprins met een uitgebeelde slak. Als ik er even door moet gaan, de dingen zijn gewoon, het was niet alleen de prins die dus zo uitgelaten is met zijn adjudanten. Maar ook als ik hier zo rondkijk, dan zien dus ook een hele hoop mensen met blije gezichten. Dan kan je toch wel duidelijk merken van ja, na 2 jaar toch eindelijk weer een optocht. Eindelijk kunnen we toch weer eens een keer gaan kijken. Nou, wat dat optocht voorstelt, ja, voor 2 jaar terug was er wel een half vaste optocht, maar die was dan toch ja, een klein beetje het surrogaat van wat echt gaat gebeuren. Blije gezichten niet, een klein beetje kou gezichten, dus dat wat Wim zag, maar ook dat komt vanzelf wel. Dadelijk dan joekelen we ons lekker warm en de zaak komt dadelijk dan helemaal in beweging. Ja, en dat zou volgens de commissie van de optocht precies om 2 uur moeten gaan gebeuren. En dat zal misschien ook niet helemaal op tijd gaan, maar ze zijn in ieder geval van plan om op tijd te starten. In ieder geval is ook het Oelesgezelschap nog compleet. De dames van de Oeles, dat zien de dames met de koksmutsen, die stonden net voor de trekker. En voor de rest moeten we maar eens gaan kijken wie dadelijk de zaak zich aan ons voorbij gaat, wie zich dadelijk de zaak gaat ontrollen voor ons. Inmiddels is onze reservepolitie ook al actief geworden. Die hield keurig netjes op dit ogenblik het stuk vrij van loslopend volk, zullen we maar zeggen. Dat betekent dat je een vrij uitzicht hebt en dat wij onze gang kunnen gaan met onze reglementen en onze opnames. Er zijn er natuurlijk altijd een paar die er tussendoor slippen, maar ja goed, dat is dan niet zo erg. Maar in ieder geval proberen wij de zaak hier zo goed mogelijk schoen te haaien, zoals dat heet. Het is vrij aardig. Ja, we moeten een klein beetje van een optocht mogen we gaan vertellen, een klein sluiertje mogen we oplichten. Er zijn in totaal 57 deelnemers. Ja, deelnemers, dat wil dus zeggen grote groepen, grote wagens, kleine wagens, vaartpersonen en alles wat erbij huurt. Je zult straks zien, er zijn een hele hoop grote wagens bij, fantastische auto's. Die ze inderdaad bij elkaar gefabriceerd hebben, zeg maar, met alle liefde en met heel veel zorg dat er besteed is. Want zoals gewet is dit jaar voor de allereerste keer een prijs, een wisselbeker geloof ik, dat er uitgeloofd is voor de beste groep, of voor de beste grote wagen die er is. We hebben afgelopen zaterdag het genoegen gehad om met het prinselijk trio dus al eens een keer
dat zaakje gewoon te bezichtigen. We zien op 10, 12 plaatsen zijn we geweest. En wat we tot nog toe gezien hebben, nou het is fantastisch. En ik moet wel zeggen, de jury die dat moet gewoon beoordelen, die zal dan straks een hele klui van krijgen voor dat te beoordelen en om daar een eerste prijs aan toe te kennen. Ik zal niet keer in de jury willen zitten, want het zal een hele moeilijke keus worden om dat te beoordelen en om dus te zeggen van nou, dit is het eerste en dit is het tweede. Ik wens de jury alvast heel veel succes. Ja, die zal ook heel veel sterkte nodig hebben. Hier komt meneer De Haas. En dit is het Haasje, want die moet een optocht organiseren. Wie ga je dit tot nu toe, jong? Ik mag zeggen uitstekend. Tevreden over alles tot nu toe? Tot nu toe mogen we zeker niet klagen. De mensen zijn zeer enthousiast. En ik denk dat het niet meer kapot kan ook. Ik hoop dat datgene wordt bereikt wat toen 2 jaar niet heeft kunnen bereiken. Niet door persoonlijke omstandigheden, maar door omstandigheden van weer. En helaas de golfoorlog. Heel veel sterkte, Jos. Dank u wel, dank u wel. Geen gedaan. Ja, en dit was een vuurgeploegde man de laatste jaren. Want wat er ook deed, het lukte niet. Eerst was het een flinke storm. De 2 jaar geleden was de optocht eigenlijk verzouden, om het zo maar eens te zeggen. Dat betekende dat we toen half vaste hebben getrokken, maar dat is toch niet de echte vaste lovensoptocht dan hier. Ja, en het vorig jaar, dat weet je, toen is er überhaupt geen optocht geweest, want toen hadden we de golfcrisis, de golfoorlog. En toen was Tiegelen een van de gemeentes die terecht, denk ik, hebben besloten om geen optocht te laten trekken. Dus we moeten vandaag alle saai inhalen die 2 jaar lang geleden is. En dan merkte het, Wim heeft het al gezegd, we zien bij die wagenbouwers geweest. Ja, dat is toch gans anders. Die mensen voelen dat gans anders aan als mensen op half vaste treks. Want ja, dit is toch voor u het absolute einde. Met de grote optocht door Tegelen. Ja, en als er even over domen kon, Wim. Er waren dus, zaterdag zien we dus geweest, als je ook alleen ziet, ja, ik heb het dus straks al verteld met hoeveel liefde en met hoeveel plezier dat die mensen dat doen. Er zijn erbij die werken in echt luxe omstandigheden, die zitten er in een hele verwarmde lood zitten die daar. En die hebben alle faciliteiten die ze er maar kunnen zien, die hebben die bij de hand. Die kunnen echt werken wie ze willen. En een andere groep die zitten dan dus in een of andere oude boerenschuur of een tuinerschuur. In een kleine ruimte, onverwarmd. En dan even, daar is dan het struien van het vier. Daar moeten die dan in werken met toch alle kou en alle ozel die er toch de afgelopen tijd is geweest. Vooral in de maanden november en december toen die daar al met begosten. En dan kunnen ze toch wel respect hebben dus op wat voor manier dat ook die jongens dat met plezier doen. En dat ze dan naderhand ook nog kunnen zeggen, nou we hebben veel plezier gehad, we hebben veel lol gehad. En dan kunnen we toch eigenlijk ook wel een heel goed idee krijgen met hoeveel enthousiasme dat ze dat allemaal willen gaan doen. En met hoeveel enthousiasme dat ze dit werk willen gaan doen. En dat ze dan ook kunnen zeggen, nou het loont zich. En we hebben gelukkig toch een klein beetje wil van ons hele werk en van ons hele gedeunt wat we dan gedaan hebben. En ze hebben heel veel plezier gehad. En ook nog met de nodige drankjes en de pilsjes die er toch bezig gekomen. Je zult dadelijk zien wat het resultaat zien. Dus ik vind het tot nog toe, wat we zaterdagmorgen gezien hebben, ik vind het verbazingwekkend. Ik vind het tot nog toe prima. Nou, het is misschien leuk om daarbij nog eens te vertellen dat we dus bij het bezichtigen van de wagens natuurlijk eens vroegen wie lang dat ze bouwden, wanneer dat ze begonnen waren, wat het er gekost heeft. En einde, die was er heel duidelijk in. Ja, dat gebeurt wel, hè. Die was er heel duidelijk in. Zit. Nou, het kost behalve een hoop geld ook een hoop kratten. En dat was heel duidelijk wat hij daarmee bedoelde. Het begint langzamerhand gezellig druk te weer. Aan de overkant stonden de mensen toch al een paar rijkjes dik. En als we verder de stroot inkijken, dan zien we ook toch behuurlijk het mensen op de been. En de politie heeft het, althans de reserveagenten hebben het er nogal druk mee om iedereen aan Ooststuk weg te haaien, zodat wij helemaal vrij ons verhaal kunnen doen. Ik denk wel, Wim, dat op de grote straat dadelijk daar, waar dus de jury is en waar dus de optocht eigenlijk verbeterd wordt, dat het inderdaad toch wel redelijk dik zal staan daar. Dat moet ik wel aannemen, want het weer is in ieder geval niet ongunstig en het is voor hier sinds 2 jaar zoals gezegd. En dat helpt toch een hoop mensen nimmer toe. Ze komen kijken en dat is ook de bedoeling. Ik denk dat een schaars bezette optochtroute gar niet leuk is. Niet voor het prinselijk trio, maar ook niet voor de wagenbouwers en voor iedereen die zich toch de moeite heeft gedaan om daar iets fraais van te maken. En laten we ons vooral niet alleen beperken tot de wagenbouwers. Want we hebben zo langzamerhand de laatste jaren ook gezien dat allerlei groepen en gezelschappen in staat zijn om zeer fraai voor de dag te kunnen komen. En dat zal ook dit keer ongetwijfeld het geval zijn. Kijken we in de richting van het gemeentehuis, dan zien we door ons piramide staan. En dat bedoel ik de echte. Maar die zult je ook in het onecht nog een paar keer voorbij zien komen. Want die piramide die was toch samen met een aantal andere Tegelse zaken
voor de bouwers aanleiding om heen en door er eens op in te spelen. Dus je ziet een aantal dingen die je in Tegelen zeker zult herkennen. Ja, daar zien dus ook, het motto van de optocht is no krangs er zien een hele hoop groepen en ook wagens die zien erop ingespeeld. Die hebben dus inderdaad het motto ook aangehouden. Maar je zult straks zien dat er ook diverse mensen zien die hebben hun eigen idee en die hebben hun eigen motto. Dus die hebben eigenlijk het no krangs hebben die een beetje links laten liggen en die hebben hun eigen fantasie laten spelen. Dus dan weet je dus dat het allemaal toch niet dezelfde wagens en hetzelfde motto zien. Dat het ook andere mensen zien die hun andere ideeën wat carnavalswagens hebben laten afvegen. Nou, het maakt het vervolgens voor een aantal mensen, en dat zien dan de juryleden, erg moeilijk. Want wat moesten ze nu laten wegen? Meedoen met het motto, krangsum. Of moesten die eigen gedachten en die eigen fantasieën de vrije loop laten. En dus datgene doen wat als een goed idee te boek staat. Je zult straks ongetwijfeld de verschillen zien. Er zijn mensen die zich keurig aan het motto haaien. Maar we zien sowieso al aan de wagen, of zelfs twee geloof ik, in de verte staan, die zeker niet het motto uitbeelden. Maar toch zeer, zeer, zeer fraai voor de dag komen. En daar steeds je door als jury. Moet het motto tellen, telt dat het zwaarste, of is het het originele idee en de fraai uitgewerkte wagen? Het zal een hele moeilijke keuze worden, want inderdaad, zoals Wim al straks zei, de wagens die we gezien hebben, boeten dan de Prinsenwagen en de wagen van de Jeugdprins. Er zien er een paar tussen, daar zou ik als jurylid moeite mee hebben om door een tweede prijs aan te geven, of een derde. Ja, tweede of derde prijs. Om 5:30 in de Harmonie zou hem dan weten we precies waar we aan toe zijn bij 1, 2 of 3 geworden zijn. Ja, langzaam komt er beweging in mensen geloof ik, want of het is natuurlijk nog iemand is nog op moet getellen, het zien kinderen met een bekker, dus ik weet niet of we al in beweging komen, dus ik zie nog geen politie, want ja, als het goed is komt de politie altijd voorop. Dus ik denk dat er een verroetloper is. Nou, de politie staat hier vlak voor ons neus, dus... Ja, maar dan kunt altijd de politie wel altijd voorop, dus. Hè. En ik zie hem nog niet, dus misschien dat er nog onderweg is. Maar mochten we de weg kwijt zien, die wagen die doorheen komen, als dat dadelijk een van de eerste is, die wijzen ons ook de weg. Dat kent ze nu al zien. Er zitten ANWB-borden op. En wat erop staat, nou, ik denk toch dat we beginnen met trekken. Ik zie tenminste een aantal officiële lieden van de Oeles weer oplopen met de bekende walkie-talkies om alles goed te laten verlopen. Ik heb zo het idee dat wij de eerste wagen nu zien komen. En inderdaad, er staat ook op wat als nummer 2 op ons lijst staat. We hebben fraaie informatie gekregen van de Oeles. De Slumme is de laatste Slumme en de Slumme is een bekende Tegerse kreet. De laatste winkel in aardstijl. Alle winkels in stijl verdwijnen, behalve de Slumme. En daar komt hij in ieder geval nu voor het Martinushof langs. En dan kan je hem voor zover je hem niet op de camera krijgt of op de televisie kunt zien, zelf bekijken. De Slumme is de laatste Slumme. De Slumme is de laatste Slumme. Het eerste gedeelte van de optocht, mensen, dat is het gedeelte van Stijl. Want dadelijk, ja, daarachter komt het trommel- en fluiterkorps van Stijl. Ja, ik zeg maar altijd, goeie wien, die behoeft geen krans. Het trommel- en fluiterkorps die al jaren dus in een hoge klasse zitten en die zijn vorig jaar in hun klasse terecht landskampioen geworden. Het trommel- en fluiterkorps van Stijl die komen gelijk achter de groep van de Slumme is de laatste Slumme. En direct door achteraan, achter dat trommel- en fluiterkorps, daar komt de Sopperprins en dat is Mark Hesselmans. Die heeft al diverse keren in de krant gestaan. Ik heb hem op de foto kunnen bekijken. De jongen doet ontzettend zijn best en het zien ook heel erg gezellig te zien bij het Soppergezelschap. En een kleine gezellige wagen met de Raad van 11, die kijken toch allemaal ook een beetje ozelig natuurlijk. Want ja, het is toch frisjes aan het weren. En dan moeten de Sopperprins en de grote prins, die moeten zich toch maar even begroeten. Dat zien dus de jeugd, die zorgt voor 3 dagen dus stimmung in het gemeenschapshuis in Stijl. Het is misschien leuk te weten, beste mensen van Martinushof. De Raad van 11, dat zien meestal 11 heren die erin zitten, dus dames die zien er niet in. Nou, hier bij de Soppers is een uitzondering. Het zien 8 jongens van de Raad van 11 en 3 meisjes. Dus wat dat betreft is de emancipatie bij de jeugd al een heel stuk doorgevoerd. Dus 8 jongens en 3 meisjes zien er dus. En bij Prins Mark den Eerste, de Soppers van Stijl. Ja, dus inderdaad, de emancipatie sleet toen net wie het zo is, Willem. En het is te hopen dat het een goede traditie is bij die Soppers om dat ook zo te haaien. Door achteraan, dames en heren, komt een wagen, die hebben wij nog niet gezien. De Kroomkamer, of liever gezegd, wat staat erop, de laatste Kroomkamer van Tegelen, het Maasveld. Daar heb ik ongetwijfeld al een hele hoop over kunnen lezen in de krant.
Er zal het laatste nog niet over geschreven zien en het laatste nog niet over gezag zien. En in ieder geval zal het er wel op neerkomen dat die kroonkamer, zoals we dat zeggen, dat die nog heel gaat vuur in de eer gaat hebben. Tom de Prins, die staat er met een foto voorop. Het is een fraaie wagen, je zult hem dadelijk aan de verwees intrekken. En ze geven inderdaad uiting aan datgene wat er straks in het Maasveld allemaal gaat gebeuren. Het is een vriendengroep die gek is van de vastelovens. Ze nemen zich de knommeleers. Een wagen, Wim, die we niet gezien hebben, maar waarvan we het nu al kunnen zeggen dat hij er ook zeer fraai uit ziet. Ja, dat ziet er zeer fraai uit. Net wat Wim ook zei, er is in het verleden zien er allemaal nieuwe buurten in tegengekomen. En ja, waar nieuwe buurten komen, daar komen ook nieuwe gezinnen. Ja, dus die hebben inmiddels ook allemaal hun kindjes gekregen. En het Maasveld, dat is dan nu dus het laatste nieuwe buurt die in Tegelen wel gebouwd zal worden. Dus dan zal Tegelen ook wel helemaal vol gebouwd zijn, wie ze zeggen. En dat zal dus dan de kraamkamer worden, dus daar zullen in de toekomst dus de kindjes geboren worden. We hebben de wagen inderdaad nog niet gezien, maar ik moet zeggen, het ziet er schitterend uit met den ooievaar en alles wat door beest uit werkelijk keurig verzorgd. En het ziet er prima uit. Nogmaals, compliment mensen van het Maasveld. Ja, langzaam maar zeker dus begint de politieauto dan toch te rijden. Dus dat is die geit inderdaad een beweging. De trommel en fluiterkous van stijl, dat geit er langs. Nogmaals, die zijn van een grote klasse, vorig jaar landskampioen geworden van Nederland. Hallo Ton Kessels. Mark ten eerste dus met zijn gevolgd, met zijn 8 jongens en met zijn 3 meisjes. De rood van 11. De sopperrood. De sopperrood, ja. En hier komt dan dus de laatste kroonkamer van Tegelen aan Ug voorbij. Daarachter, dames en heren, komt nummer 6. Dat is meestal nog nummer 4. En die doen het motto uitbeelden, no kranks Vriendenclub de Oetblinkers in het. En het zijn allemaal jeugdige medewerkers van 13 jaar. Ze doen er voor de 3e keer met. En als je goed kijkt, ze lopen inderdaad krankzam. Dat wil zeggen, ze lopen keurig netjes vooruit. Proberen ook nog in de pas te lopen. En hebben alleen het gezicht krankzam. Maar heel op de K gaan ze alleen voorbij. Ja, dat is dat klopt, gaat niet. Ja, dat is het oeteropteken. Dus ik weet niet waar hij naartoe moet. Dus dat zal zelf wel dat zal een beetje verdwaald zijn, denk ik. Nu loopt er dus langzaam en de K die zal wel krank zien, want dat zit er niet in. Ja, je ziet wel hoe jeugdiger, hoe beter dat men dus aan deze optocht al met kan doen met 13 jaar als het dan al zover is dat men zit. Hun eigen leuke kleine ideeën, vooral van de jeugd, het is hartstikke leuk om dat te zien, daar gaan ze weer kranks om. Het is leuk te zien dus om zo te zien lopen, het hoeft allemaal dus ja niet zo kolossaal goed te zien met een stelletje vriendjes dus van 13 jaar en dat idee mensen hartstikke leuk. Ja, en dan kunnen we weer een wagen die we ook niet gezien hebben, een goed muzikaal gezelschap. En die doen de muziek op heng dragen. Het is bierstig goed, staat er op de trom. En dat klopt ook. Een fraai versierde wagen, keurig geuniformd gezelschap erop en een leuk stukje muziek. Ja, ik kan erbij zetten, dus het zijn gasten uit Blierik die er zijn. Die zijn gisteren met hun eigen optocht meegegaan. En daarom kan je dus ook merken dat ze toch in Tegelen ook hier komen. Want ja, in Venlo is ook optocht vandaag en dat kost misschien ook wel, maar ze gewoon vuur en vuur even naar Tegelen met mensen uit Blierik van harte welkom. En wie dragen de muziek op handen? Het is dus de carnavalsvereniging Den Duikelaar. Het ziet heel fijn uit. Nummer 7, de missen. Maar in plaats daarvan kun je maar meteen nummer 8. Want nummer 7 dat zou moeten zien in een kleine wagen en in een kleine groep. Voor een keer doen we het krankzaam, maar helaas nummer 6 en dan gelijk nummer 8. En nummer 8 dat is ook een zeer fraai geheel. We draaien 3 dagen door. Vriendengroep Och den Doedel. En ja, het ziet er inderdaad heel erg geinig goed. Alles draait door en dat dan 3 dagen lang. De kop draait, er branden lemkes in de ogen. Kortom, we draaien 3 dagen door. Dat is heel duidelijk aan deze mensen te zien. Ja, ik weet niet of ik het via de microfoon kan huren, want Tom de Niers de hele verschillende keren geschreeuwd vanaf zijn noten. Prachtig jongens, prachtig jongens. Ik geniet nu al op een volle toeren en hij is nu al
helemaal uit zijn bol, omdat er toch dat wie de mensen allemaal hun best gedaan hebben. Tom de Nierste met zijn adjudanten Marcel en Wiel, die zien ook heel content tot op heden wat ze gezien hebben. En dan kun je in de groep 8a, daar heb ik nergens staan, maar dat zal wel op het laatste ogenblik ertussen zien gegaan. Wie stond, en dan moet ik even kijken, op de bank in het roert. Ja, nou dat is heel duidelijk. Nummer 10, als de kat van Hoes is, vriendenkring of vriendenclub Geergedon, of vastelovensclub, kan ze ook nog zeggen, Geergedon. En ook dat ziet er heel vrij uit. Maar ook hier missen we het thema. Maar dat Suze, dat kan toch tot zeer fraaie ideeën leiden. Ja, dat zien we dus net, wat we natuurlijk gezegd hebben. Het hoeft niet steeds kranks te zien. Het kan ook dus het eigen idee zien. Als de kat van Hoes is, fijn, dat kan ik het zelf invullen. Dan zal meniging plezier hebben. En er zit al gauw genoeg weer nummer 11 komen. En dat weet je, dames en heren, als hij op toch eenmaal trekt, dan gaat dat heel snel. Jong geleerd is aangedaan. Een vriendengroep die in het weekend regelmatig gaat stappen en diverse dingen organiseert. Een bar met een schoolbord en daarop alcoholische dranken waarbij de kinderen zijn. De juf is gek, staat op het bord. Maar dat moet ook maar gek zien om voor die jongen voor de klas te staan. Ja, die alcoholische dranken die zullen ze dan gauw genoeg geleerd hebben op dat bord. Ja, jong geleerden zou het gedaan, hè? Ja, dan hier komen dus de beschuit met muskus die komen. Het is de Joekskapel Doen Bien. Het is een kleine groep, de Joekskapel vriendenkring. En die bestaan vanaf 19 februari 1978. Het zijn 4 heren die in een smoking zien en die beschuit met muskus aanbieden. En vervolgens het gezelschap van de Weerpiep, de Vors, de Rood van 11, de adjudanten en de prins die erbij huurt. Zelf geluid erbij, wij hoeven echt niks te zeggen. De volgende, dat zien echt weer zo'n klein groepje, dus echt zo'n vaatse die dus de wiel op. Dus een Einzelganger of degene die alleen gaat. Dat is nummer 14, huren, zien en zwiegen. Ja, 3 apen en een postbode. Ja, je weet wel, een postbode die dus bij iedereen aan de deur komt. Die zal best het een en ander huren en dat zal best het een en ander zien. Een Einzelganger die dus hier rond gaat met zijn eigen idee van de optocht. Er zit huren, zien en er zit er nog bij, dus niet zwiegen zit er erbij. Dus dat moet ik nog even vertellen. En dan kunt je zo misschien ook nog lezen wat op het spandoek staat, wat nu aan het verbeteren, want dat ben ik net te laat. Ja, dat was net te laat. We zien liever Weers. Het is de Joekskapel Weers is dat. Nou, een beetje Weers in af en toe, dat is ook niet erg, maar vooral met de carnaval. En ze trekken voor de eerste keer met, dat moet ook even gezag zien. Ja. En ze hebben ook nog een weerburstel op de kop als ze het zo willen uitleggen. Vervolgens krijgen we dan nummer 16. De presentatie van de eerste noten van het Tegelse volkslied. Dus mensen, dat is zingen geblazen. Het wordt heel leuk uitgebeeld. Olieneutjes op een grote school. Fraai gekleed gezelschap. Klein, maar fijn zou ik bijna willen zeggen. Ja, het is het thema. Dus dit jaar besluit het Vereniging van Vreemdelingenverkeer in Tegelen. Die besluit, ik weet niet hoeveel jaar. En die willen dus ook als een van de festiviteiten dus willen ze een niet-Tegels volkslied willen ze dus gaan presenteren. Nou, deze mensen die hebben hun eigen ideeën erop. En die zien dus als lakij zien ze dus verkleed. Ja, weer. En nu valt er een klein geitje, maar dat komt met Rozenvaart, Wim, komt de volgende aan. Ja, dat maken we niet gauw met, maar dat is dan toch misschien ook vanwege het feit dat ze de 2 jaar nummer gewend zijn. Inderdaad, gaat in de optocht. Hier komt nummer 17 heer. En nu surfen we Krangsum, Spaarkast, de overlopers, met een grote surfplank op de auto. Ze haaien zich aan het motto en ze moeten zich ook heel goed vasthaaien, want het gaat op het ogenblik even hel. Ja, het gaat hel en ze hebben een beetje een gladde vloer hebben ze, maar er loopt nog een klein beetje af, dus het zal wel metvallen, maar iedereen houdt zich toch stevig vast doen.
En er komt dan, nog weer een geetje moeten we dan toch constateren. Een kindje op een fiets en op de fiets zit nummer 18 en daar komt dus nummer 18 achteraan, om het zo maar eens te zeggen. Het thema is weer gekozen No Krangs Het is een naamloze optochtvereniging overigens. En ze maken gebruik van 8 aan elkaar gemakte fietsen. De helft gaat vooruit en de andere helft die wil achteruit. En ik ben benieuwd of deze constructie de eindstreep houdt. Ja, want daar sluit inderdaad de wind al royaal sluit er al onder. En het is nu al, ja, wie ze dat hier dus bij ons zeggen, knieën op de fiets. Dan zult ze de ganse op toch op moeten zitten. Ja, dan zit ze goed dus, maar als hij op zo'n manier ook elke dag naar de werk moest gaan, dan denk ik dat een baas zag van de kan beter toeslieden. Maar het lukt nog steeds. Heren, even flink doorfietsen, dan lukt het best. Ik denk niet dat hij fiets bij het grofveld terechtkomt, maar dat is een ganz andere zaak. En dan komt nu een wagen die Waal het motto hanteert en die we ook van tevoren hebben gezien in zijn laatste afbouwfase. Dit is nu Krangsum, een man die helemaal Krangsum gaat, een oeles Krangsum. En dat zien dan de spaarkast Tap, die voor de zoveelste keer meedoen en ook zeer vrij die wagen uitbeelden. Een luchtenpool die omvult, een man die omvult en de oeles die is omgevallen. Daarachter in dezelfde kleuren komt de club, de mannen en de vrouwen, de kinderen en alles die deze wagen hebben gebouwd. En ik moet zeggen, een zeer fraai en een zeer kleurrijk geheel. Dit is nou een van die dingen waarvan ze zegt, nou, jury, bied er die tank maar op kapot. Ja, die mensen die hebben al 4 weken hebben die dus al aan deze wagen hebben die al gebouwd. Dus die zijn er ook al een hele tijd met bezig geweest. Ja, en nu komen dan dus de juppies komen dus nu. Ja, er wordt zoveel gezegd van juppies en vooral dus in het Maasveld, wie ze die dus nu gaan bouwen, er zullen juppies komen wonen. Nou wie moet ik vertellen wat een juppie is? Ik heb vanmorgen ook in de Dikke Vandalen heb je dus proberen op te zoeken wat een juppie is. Nou, het stuit er niet in. We gaan er dus eigenlijk van uit, goeiedag, ik krijg ook nog leuk bezoek, krijg ik ook nog. Maar hier even, want ik ben de mensen wat aan het vertellen van de juppies. Wat zullen we tegen een juppie zullen we zeggen, nou laten we het erover hebben, een nierrieken. En dan zit je nu allerlei verbastelde namen van Tegelse winkels. De Wildro in plaats van de Wilbro. En Staccata in plaats van Staccato. Albert Heijn is ook niet compleet. Het Maasveld, daar moeten we ook nog eens een keer van zin te maken. En het ontbijtbuffet, dat sluit dit geheel af. En dan komt er weer een zeer fraai en zeer groot gezelschap. Met dansmarietjes voorop. Een harmonie denk ik, zo te zien is dat de boerenrot die daher komt. Ja, het is inderdaad de boerenrood, dus de dansgroep, de Jukskapel, de Damesgarde en natuurlijk het boerenbroedspaar, de getuigen en het bestuur. Het boerenbroedspaar Bets en Huub Rutten. En muziek duidt voor ons het werk. Ja, deze mensen die hebben natuurlijk de afgelopen zondag natuurlijk weer hun festiviteiten gehad, de boerenbroelof. En in de Hamer zien ze in de echt of in de onecht verbonden. En deze mensen die hebben zondag natuurlijk ook dat fantastische weer gehad. Waar men onderhand zeg maar dus in de korte box de optocht kan kijken. Dat kan ze dus nog wel laten. Ja, dat zeker weten joh. En uiteindelijk, dames en heren, dan zien we dat ook de boerenrood Krangsum gaat. Die kent wel eens het peert achter de wagen spannen. Hij staat het peert op de wagen en de boerenrood trekt een grote elderwetse boerenker. Het ziet, ik moet eerlijk zeggen, dit is vastelovend ten top. De ker wordt getrokken door de boerenrood Krangsum. Inmiddels verschijnt in beeld misschien al bij nummer 22. Het is de A73, een vriendengroep die met het idee kwam om mee te doen met een kleine wagen, maar met een groot idee. Door de nieuwe Zuiderbrug betaalt de bevolking zich arm, Deurenbrug en een arme bevolking. De E73, of liever gezegd een A73, ook dat hebben ze heel consequent Krangsum erop gezet. De Zuiderbrug
je moet het goed kunnen lezen, want er staat er krankzaam op. We hebben geluk met de Niebrug en dat moeten we dus nog maar afwachten. Ja, het begint toch inmiddels wel weer een beetje helder te worden. Je zou zeggen van het begint te stormen, maar we houden het, gelukkig houden we het droog. En de volgende die komt, dat is de nummer 23. Dat is Jan Klaassen met zijn gevolg. Dat is de vriendengroep No Nio. Het zijn levende poppenkastpoppen. En het is de vriendengroep van de volleybalclub Civitas. En daar staat dus op, nu houden ze de, moet ik even kijken, nu houden ze de poppen aan de dans, of nu hebben ze de poppen aan het dansen. Allemaal vriendinnen van de prins die nou voorbij trekken achter een wagen met een zeer lui gezelschap. En dan komt er weer eens een harmonie die voor een heel gezellig stukje muziek zorgen. Het zijn de muzikale clowns van de Koninklijke Harmonie Sint Cecilia. En dan komt er een groep, die kan ik niet direct terugvingen in het geheel. Maar nou dan toch weer wel, we komen de piramide terughalen. De Egyptenaren hebben gezien dat wij een piramide hebben staan voor ons gemeentehuis. En deze mannen hebben een zeer origineel idee. Dat moet terug naar Egypte. We komen de piramide terughalen. Het is klein en het ziet er toch wel heel netjes uit. Maar er moest maar op het idee komen. En dan komt nou, dames en heren, en dat is toch altijd een vaste prik in de optocht, de Duvelswagen. Het ketelgericht uit stijl, de Duvels, zullen we maar zeggen. Op de eerste plaats heeft een muzikaal gezelschap, het Joekskapel van de ketelaars. Daarachter de ketelaars zelf, de heren die altijd zorgen voor een zeer fraai festijn in Tegelen. En dan moet je maar eens goed opletten, want hij duidt voor de eerste keer in een echte optocht mee, hebben ze zelf gezegd. De nieuwe Duvelswagen, het vorig jaar trokken niet, voor 2 jaar terug. Ja, toen heeft hij half vastgetrokken en toen kon ze ook door bij die steiler mensen, kon ze heel duidelijk merken, dat was eigenlijk maar niks. Ja, dat was eigenlijk maar helemaal niks. We hadden ook het genoegen om door de zaterdagmorgen bij te zien. Nou, de mensen waren echt trots dat ze kosten dus dit zaakje kosten presenteren. Ik moet zeggen, het ziet er schitterend uit, het ziet fantastisch uit. Het materiaal is dus van polyester. Ja, de kosten, ja, ik durf het eigenlijk niet te zeggen dus, want het is heel veel geld wat er dus aan besteed is geworden. Ze zien er echt trots op dat ze dus nu voor de eerste keer dus weer deze Duvelswagen in de echte optocht kunnen presenteren, nadat ze dus voor een paar jaar terug een andere auto of een andere Duvelswagen was afgebrand. Daar komt dan een echte Duvelswagen her met de grote en de kleine Force Lucifer. Dat is allemaal bekend gemaakt gisteren. En als je goed kijkt, dames en heren, dan zit je inderdaad een zeer fraai geheel. Als ik het goed heb, is de lengte van de top van de draak, dus zijn tong, toen en met de stert, dat is bijna, even kijken waar had ik het staan, 13,5 meter. Ja, en de Force Lucifer die er gisteren is gekozen, dat is Kees van Hintem, die gisteravond dus met het Duvelsbal tot Force Lucifer is gekozen. Wie stond bol van de lol, een paar clowns die eigenlijk inderdaad bol zouden moeten staan als het niet zo hel weide, want die zorgt er wel voor dat ze van voor zeker niet bol staan, maar wel van achter. Overigens zeer fraaie pakken en ja, ze hebben ook een beetje ongelukkige schoenen aan en dat lukt misschien ook niet zo gemakkelijk. Ja, dit is een vriendengroep die dat uit. Je kan ze zien dat ze met een paar vrienden toch wel heel veel kennis bereiken zonder dat ze veel dingen moesten organiseren. Een paar clowns pakken aan en je met dan op toch met. Dan komt nummer 29 in beeld. Ze kennen mij de buim in. Ook iets waarvan ze zei, het is niet het thema, maar zoals ik straks al zei, kom er maar eens op. Ze kennen mij de buim in. Het zit genoeg. Graas en een boom, krokusjes erbij en die jongens maar duwen. Maar ze zitten in de buim. Ja, het is een vriendengroep, die zien al vanaf de lagere school zien die al bijeen. En er zitten dus 3 bruiden dus, en ze hebben er ook het broerskleed hebben ze al aan, wie je dus ziet. Die zitten in een boom. En ja, de vrijgezellen die moeten de zaak duwen en die moeten de zaak trekken.
En dan komt nu in de verte een zeer fraai geheel. Ze hebben geluk. Het zon gezien, al is het misschien niet met zoveel overtuiging als hier. Maar juist door die zon komt de vrijheid van de wagen tot uitdrukking. Een zeer prachtig verzorgd en fijn uitgebeeld gouden Boeddhabeeld. En dat heeft allemaal te maken met de vriendenclub de Lapschwens. Die hebben een wagen gemaakt onder nummer 30 en ze lopen er ook zelf allemaal rondomheen en delen allerlei paparazzen uit. Voorop nog een riksja met 2 kinderen die door pap wordt getrokken. En dan, ja, laat het maar aan u voorbij trekken. Het Dolhof toerisme, dat is eigenlijk de achtergrond van uw idee. Het Boeddhabeeld, daarmee willen ze uitbeelden de god van het geluk en van het lachen. En daar gaat het alles eigenlijk in feite ook om. De hoogte van deze wagen is 6 meter. Gebouwd door 10 man die er heel lang aan bezig zijn geweest. En zelfs voor degenen die het metkregen achter de Boeddha een klein kindje in de kinderwagen en mam op de auto. Ja. Dat is vastelovend ten voeten uit. Ja, dit is natuurlijk weer een van de grote kanshebbers dus voor de eerste prijs van de optocht. Dan krijgen we vervolgens, daar komt dus de buurtvereniging de 12 Apostelen. En die beelden dus uit dat kinderen die waren volwassenen en volwassenen die waren baby's. Dus ook heel toepasselijk kranksum dus. Staat hier duidelijk op de wagen aan de achterkant. De kleintjes hebben de box aan en wie draaien de rollen kranks om. En iedereen weet wel wat met de 12 apostelen weer bedoeld. Het is het laatste stertje van Tegelen als ze naar Belveld kijkt. Dan komt nummer 32 hier. Vuur op, allerlei klein grij. Wat heel fraai verkleed is. Op rolschaatsen, met een hula hoop, met een skateboard. En die trekken dus het motto, zullen we maar zeggen. 1 jaar vertraag door de golfslag. En ze hebben dus nog het motto van het vorig jaar. Ondersteboven. Ja. Ja, Speulenderwies, ondersteboven en het zijn de plekkers, heten ze. Die zullen in ieder geval niet kaart hebben met dat ding, met die box op de kop. Ja, langzaam maar zeker komt dus weer een van ons harmonieën komt weer naar ons toe. Ik zie al dat ik ze misschien in beeld gaat krijgen. De harmonie Eendracht. Ook als clowns verkleed. Ik moet eerlijk zeggen, ik heb het ook geloof ik nog voor de eerste keer dat we het metmaken dat er geluid is op de Prinsenwagen. Dat wil zeggen dat hij zelf kan zeggen dat er muziek is en de jong doet ontzettend zijn best. Hij zwijt maar weer eens nog eens. Hij moet nog even wachten, want altijd is de traditie dus dat eerst een optocht aan een voorbij trekt. En dan komt de Prinsenwagen met het ganse oerlogsgezelschap als slotstuk van de optocht. Er komt nu een paar, nummer de 34. En je moet goed kijken, maar ze zien beslist de meute van het bekijken weer. Ik ben krankzaam, maar het is de vastelovensvierders in hart en ziel. En ik zou wel eens willen weten wie achter dat masker zit. Want ja, ze trekken toch maar met een heel klein wegentje met. Ja, het is ook weer echt wat ze zeggen, zo'n vaatse, zo'n ene die alleen gaat, die in zijn eentje dus plezier kan hebben.
Ja, ik stond er vrij op zo, hè. Goeiedag. Goedemiddag. Wij zien van carnavalvereniging De Bulkers alle zieken van Tegelen van harte welkom op deze prettige, feestelijke, zonnige dag. Je ziet het wel, wij zien hartstikke krankzaam vandaag. Wij van De Bulkers doen het ook werkelijk alles als een spiegelbeeld. Als je goed kijkt, en de opnames zullen er garant voor staan, dan kan je het ook weer geweldig zijn. Alles staat op zijn kop, hé. Niet alleen figuurlijk, maar ook letterlijk. Als je goed in de spiegels kijkt, dan zit je alles ondersteboven. Wij van De Bulkers komen voor de 13e keer mee en dat zullen we ook weten ook. Mensen, allemaal nog fijn dag. Allah. Succes ermee. De Bulkers. Zo, deze kleine opstopping is toch ook zijn charmes, Wim. Waarom heeft Vlaat 3 nog gestrukt, dat heb ik niet gegeven, dat is verkeerde. Ja, het volgende komt eraan, dat is nummer 36. De Waas Ens en Kastiel. Dat zijn de carnavalsvereniging Slumkiekem. Het is de poort van het kasteel van de Holtmulen met de ontwakende kok. De eerste maaltijd in het hotel gaat bereiden. Lakeien en dienstmagen die dienen de eerste maaltijd op. Het is van de carnavalsvereniging Slumkiekem en van het kasteel wat dan straks ook voor die doeleinden gebruikt zal worden. Ik kreeg van mevrouw al volgens mij is het menu. Ja, het menu stuit er dus ook op. Het is rindvleessoep, wie ze dan zeggen. Ja, wie zeggen dus zonderse soep, genekte zwaan. En als nagerecht krijgen we dus steekberen met slagroom. Het ziet er smaak of het lustig smakelijk aan. En de kent ook nog wat op het menu staat, genekte zwaan eten. De kent ze nog de eentjes en de kent ze nog de strijvelkamer. Wat ze daar nou mee bedoelen, dat weet ik niet. Maar wij hebben deze wagen dus zeg maar in gedeeltelijk ontbonden toestand gezien. Den boog, die was er nog niet op. De torenspits was er nog niet op. En de poort zoals wij ze kennen bij het kasteel, die was ook nog niet compleet. Het zijn twee wagens achter elkaar. En ja, al is het dan niet het thema, er was eens een kasteel. Ik denk toch dat we, wat we straks ook al gezegd hebben Wim, dat dit dus de dingen zien waarvan de jury moet zeggen, potverdorie, wie moeten we dat nou nog waarderen? Ja, het zal moeilijk worden om te zeggen van, ja, zetten we daar dus ook hoog of ja, laten we daar dus boete beschouwing of doen we dus toch niet deze in de prijs te vallen. Nogmaals, het zal een heerlijk klus worden om dat zo goed mogelijk te beoordelen. En de jury die zal er zijn handen en vol hebben. Zeker weten, en het is maar goed ook, want we weten zo langzamerhand dat de Tegels erop toch een naam heeft hoog te haaien. We hebben net een heel klein incidentje gezien van een paar mensen die geweigerd worden inderdaad door de oeles en in samenwerking met de reservepolitie. En voor de rest moeten we zeggen, alles wat op dit ogenblik HVB trekt, dat is zeer fraai en dat kan alleen maar de toets der kritiek ruimschoots doorstaan. Ook aan de wagens, maar niet alleen de wagens, maar ook de kostuums. Die zien zeer fraai uitgedost. Kortom, de kasteel hier maken het woord. Ze hebben een prachtige combinatie getrokken door een Ford 2000 trakker. Ja, af en toe komt er natuurlijk een kleine opstopping en dat komt dus daarachter dus in de Bijtelstraat moet een grote wagen dus hoe de boede opstuit. Ja, dan moet dus door die enge passages gewoon, moet dus ook die drempels zien dat de wagens er niet te hard kunnen rijden. En dat geeft natuurlijk wel de nodige opstoppingen en dat geeft natuurlijk nogal even goed kijken dat er geen ongelukken gebeuren, maar we gaan alweer door. Wim. De volgende, dit is de carnavalsvereniging ZTDPK. Ja, als je me zegt wat het is dus, dan moet je hier het zeggen en het zien dus. Die gewoon de ZT gaat krangsum naar de IK. Dat zijn voetballers die gekleed zijn met rugnummers die krangsum op het shirt staan. En in plaats van aanvallen, wat is meestal ook bij het voetballen huurt, doen die dus alleen maar terugtrekken. En direct achter de wagen, dames en heren, kunnen een vaatse persoon, een dame met een, ja, die heeft het zelf heel duidelijk gezegd en zo staat het ook op de tekst, hey, de batterie te groot of de eimer te klein. Je mag het zelf uitmaken. Direct achteraan komt dan nummer 39, krangsum, is voor ons geen kattendrek. Het zijn oude gidsenleiders en kattig zien ze.
En dan komt hij aan, zeer kleurig uitgedost met ballonnen in de hang en allemaal een stekje erbij met boa's de dames en de heren in gestreepte boksen. Dan komen we inderdaad aan nummer 40. Het zijn de mensen van Spaarkras het Kretje. En wij hebben gezien onder wat voor omstandigheden dat team moeten bouwen. Die behuren tot de lieden inderdaad, die het heel primitief hebben in een open boerenscheur. Tekenend voor de sfeer bijvoorbeeld is dat ze zeggen van dit jaar bevruzels de verf niet. Dan weet je genoeg. En wat moet nou Den Haas? Nou, Den Haas dat is de organisator van de optocht, die we straks ook nog even aan het woord hebben gehad. En Jos de Haas wordt hij dus mee bedoeld. Hij is ook als oelesman uitgedost, vrij in rokkostuum. En hij trekt de zolentrein. En dan weet je genoeg. Vrij verzorgde zolentrein, die futjes gewoon op en neer, er komt rauw goed de show. Kortom, ook dit, het Kretje staat er trouwens ook voor op. Ook dit zal iets zien waar de jury van moet zeggen, potverdorie, wat doen we ermet? Ja, en dat was dus ook de groep die tegen ons zag van, ja, het kost dus niet alleen veel tijd, maar het kost dus ook veel kretjes bier. Dat klopt. Nummer 41, dus zullen ze de ganzen niet moeten showen. Nummer 41, en nu krankt ze hem in plaats van Sjoen Smerig. Het zien vader en zoon, Schoenmakers, maar dan krankt ze hem, Smerigmakers. De Tigers een badjakker heet er achterop zo'n. En verdorie, het werkt ook nog. Ja mensen, het gaat vlot nu dus, zoals je dus wel zult merken. Nummer 42, we gaan terug naar het Hertenkamp. Je weet wel, die vroeger dus daarachter, dus bij de grens, daar was dus het vroegere, ja, zigeunerkamp moet je eigenlijk wel zeggen. En deze mensen die willen dus terug naar het Hertenkamp van de grens. En dat Hertenkamp, of dat, dat zigeunerkamp, dat stond dus vroeger waar nu allemaal die leuke hertjes zien op het hertentrein. En dan komt hij de nummer van de zolentrein. Dat is de vriendengroep van het Holstreutje en ook die wagen hebben we gezien. 15 man zien door vanaf 72 bijeen en doen dus ook al voor de 20ste keer met. Alles bij elkaar een hele mooie wagen. En je ziet ook zij hebben een trein met echte wielen, de zolen althans, die bewegen. Achter de zolentrein, dames en heren, ook weer een zeer grote en zeer fraaie wagen. Het is de Joekskapel de Wakkere Makkers. En ook die, dat weten we, zien jaar in jaar uit goed voor een zeer mooie optocht en een zeer mooi geheel. Ja, ze hebben dus, ja, vertel maar. Ze hebben dus op de wagen hebben ze staan, wat was het ijskoud in 1991, ja, zonder optocht natuurlijk. En ze hebben dus ook daar staan daarbovenop, er staat de aasgier, dus dat is een aasgier, dat is een vogel. En maar daar hebben ze een H tussen heukjes hebben ze voor gezet, dus de haasgier is geen veel ook daarvan maken. Het was inderdaad ijskoud, vorig jaar zonder optocht. En daar achteraan de bouwers van de wagen met vrouw en kinder, allemaal als pinguïn verkleed. Het spreekt voor zich, het ziet er heel leuk uit. Ik denk ook dat hij iets is waarvan ze zegt, nou, wellicht in de prijzen, niet alleen vanwege de fraaie wagen, maar ook een hele leuke groep die meetrekt. En zelfs in de kinderwagen een piepklein pinguïnnetje. Ja, het zijn ongeveer 30 tot 34 man die dus achter deze wagen trekken. Nummer 45, wij spoeken van alles uit. Het zijn kinderen die met een optocht meedoen en ik denk dat pap een hoop werk heeft gedaan, maar de kinderen zelf ook. Kleine spuukjes die een klein wegentje trekken en ze spoeken inderdaad vermoedelijk van alles uit. Direct erachteraan komt nummer 46 in een kleine groep. We hebben het op de, nou we zullen maar zeggen op de heupen. Het zijn een aantal, zoals hier ook op papier staat, fraai uitgedoste dames. Onder andere is er zus Gubbelsbee, niet onbekend van ons laatste Oeles sprookje wat je hebt kunnen bekijken. Ja, ze hebben het inderdaad op de heupen, want nou ze hebben flinke heupen, hebben ze, waar ze met waggelen en waar ze met wiebelen.
Dan komt in een hielen eierwagen van Steve Beurskes in de eikleuren, maar ook nog in de eiervorm. Je kunt het zo dadelijk zien. De Joekskapel Patat en Elke. 12 jaar Oeles mini revue. Ze maken een heel vrij stuk muziek. Krankzum Patat en Elke. Ja, zelf hier de kleinigheid met in de kinderwagen. De pinguïns en kleine pinguïngetjes die gaan dus ook met de wakkere makkers gaan die ook in met. Moeten even stoppen. Nou, dan blijft men een klein beetje in beweging, want ja, koud is het toch nog even goed. En de kleine in de kinderwagen, die geniet ook wel met volle teugen met. Jong geleerd is oud gedaan, dat geldt ook voor de vastelovend. Ja, er wordt wel eens gezag en misschien heeft dat te maken met de onderbreking van 2 jaar. Dat de optocht aan de kleine kant is. Maar ja, toch moet ik zeggen, beter klein en goed verzorgd. Als in de grote optocht met allerlei dingen waarvan ze zegt, nou, moet dat zo. Tot nu toe kunnen we eigenlijk alleen maar zeggen, Wim, vrij. Ja, vrij, heel mooi. Het is buiten de verwachting is het wie het tot nog toe wat we gezien hebben. Nogmaals, het hoeft net wat Wim zei, het hoeft niet allemaal zo veel te zien en zo groot te zien. Maar ja, klein, maar toch allemaal van grote klassen. En van uitzonderlijk leuke, en ik vind vooral dus dit jaar, ja, we hebben natuurlijk 2 jaar niet metgemaakt, van originele ideeën. Dat vind ik dus zo fijn, dat het vooral dus tot uitdrukking komt. En ik denk toch dat we, wat we dus nu al voor de 2e keer zien, een opstopping, dat het er alles mee te maken heeft dat kennelijk de grote wagenbouwers zeg maar alles uit de kast hebben gehaald, maar daardoor ook inderdaad grote wagens hebben gemaakt, die vooral daarachter als de stoet de hoger moet gaan naar de spoorstraat, door de grootste meute mee zullen hebben. En dat zal ongetwijfeld nog een paar keer bij die scherpe bochten het geval zien. Dus wat krijgen we dan? Dan krijgen we het Venloze verschijnsel, gaten en opstoppingen. En Frits Stom kan de bonk niet haaien, maar hij wil misschien nog ongeduldig, want hij wil natuurlijk toch eens eindelijk dat ook zijn wagen gaat trekken. Joekskapel Patat en Elke. En die Joekskapel die wordt op nummer 48 ten gevolgd van Oed het Moeras, zo staat er hier op het papier. Ze komt naar de Nienbas, een vriendengroep, en die noemt zich het zootje ongeregeld. Gewijd, de bas wordt vergroot, er wordt weer een hoop zank weggehaald en daar zouden wel eens krokodillen in kunnen komen wonen. Deze groep, dat zijn jubilarissen, ze doen voor de 11e keer met en het zien, ja, heel duidelijk, krokodillen. Ik zou er 9 keer s'avonds tegenkomen. Achter de krokodillen, dames en heren, komt weer een grote wagen. Het zijn de zoezers en ook dat is een bekend begrip geworden in de Tegelse optocht. De zoezers, en daar moet je eigenlijk goed naar kijken, want er is een hoop tekst en uitleg bij nodig. Gewijd dat er nogal kostbare projecten in Tegelen lopen of gelopen hebben of moeten gaan lopen. En zie, wat hebben ze gedaan? Ze maken dus van het gemeentehuis, dat kun je in die ker herkennen, doorvuur dus de piramide, maar van het gemeentehuis maken ze dus een groenteker. En ja, de titel spreekt voor zich, bovenop de groenteker staat der billige Piet, en wij zouden ze daar nu mee bedoelen. Voor de rest kunt je zien waar dan het geld allemaal blijft. De Maas, het Maasveld, 3 miljoen als ik het goed tel. Wat staat er nog meer op? 2 ton in het roet. Dat is op een roetbord heel vrij uitgegeven. Door ons omheen de werkers, de spaarwerkers, die eigenlijk ervoor moeten zorgen dat wij geen artikel 12 gemeente wären. En ze hebben dan ergens ook nog een bord staan van, het is, wij zien een 5 voor 12 gemeente. Grote zak met confetti, want uit de piramide laten ze confetti spuiten. En de schatkist, ja, dat kun je zien, die staat hier achterop en die is ook gans leeg. Ja, dit is ook weer een wagen die zich dus niet aan het motto eigenlijk gehouden heeft van Anno Krangs Die hebben hun eigen fantastische idee erop nagehouden. Erg origineel, erg mooi. Jongens van de Zoezer, compliment. Het is grote klasse.
En ook de groep is keurig netjes allemaal uniform uitgedost. Het sluit allemaal aan bij het spaarwerken. Hier ziet je bijvoorbeeld de piramide die 2 ton heeft gekost. En inderdaad op zie ook kan gelezen B&W met de groente op weg. Om de gemeentekas een beetje te spekken. Dan komt nummer 50. Je ziet hem niet, hij trekt alleen heel voorzichtig aan iedereen voorbij. Het is een bangenschieter, een vaatse. Het is een groot winkelwegentje met rollen closetpapier. Dat zie ik er niet zo direct aan zitten. Ja, je ziet het ook met wat een Einzelganger of een vaatse eigenlijk kan doen met wat kleine dingen. Wat leuke ideetjes en het gaat vlot. De bangenschieter is in zijn eentje onderweg in de optocht. Nummer 51, de Tegelse Lions Negel Society. Toneelvereniging zet door. Het motto van No Krangsom wordt omgezet in een persiflage. Het is van een typische cafésport wordt een elitaire sport gemaakt. Ze hebben een heuse VIP-room. Ja. Klein, maar zeer goed verzorgd moet ik zeggen. Ook de groep die er achteraan komt. Ja, daar zien ook het bekende figuren die door in mij lopen. Die je ongetwijfeld ook kent van de Tegelse Revue of Tegelse Sprookje moeten we dit jaar zeggen. En ook zien er door mensen bij die bij de passiespullen geen onbekende zijn. Ja, om nog even terug te komen op de vaatsen hier, dus met de bangenschieter, dat heeft dus vormigheid, daar staat in een tekst, voor een kilo karboet kom ik er nog niet uit. En nu hebben we beter zicht erop. Nu kun je ook zien dat het dus geen winkelwagen is. Ja, het is misschien wel een winkelwagentje, maar hij heeft dus duidelijk een wc uitgebeeld. En als je op de achterkant kijkt, hij kijkt nog weer naar binnen toe, daar hangen de bretels. Want ja, op een wc, dan moest je de box uit doen natuurlijk. Ja, hij moet zich even iets aantrekken onder nummer 51A. Die staat niet op Boslies, dus die is er later tussen gekomen. De piep trekt toch mee hem had. En ik weet niet wat ze daarmee bedoelen, maar het zal hier toch wel een steek onder water zien. De piep duidt mee. Uitgedost als ridders, dat kan je dadelijk zien, in een soort kastielachtige wagen. Blozen ze uw partieken mee, ze zien nu even rustig. Althans, de trommelsleger niet, maar dat zal dadelijk wel weer veranderen. Inmiddels probeert het doelersgezelschap de veren van de wagen uit. En die moeten het nog even goed volhouden. Hier komt de piep van Stef. Ja, langzaam komt nummer 52, dat komt. En dat zijn de eerste 2 tegeltjes in de gele trui. Ja, de gele trui, dat weet je natuurlijk. Dat is het symbool van degene die in de Tour de France het beste geclasseerd staan. Het zijn 2 vrienden die vanaf de legerschool meedoen aan een optocht. Theo Fase, die woont helemaal in Holland, in Egmond aan Zee. En Krit Hotselmans, die woont in Horn, dat is niet zo ver van hier in de buurt. Ze doen dit keer voor de 22e keer met, dus 2 keer 11 jaar jubilarissen. Jongens, van harte gefeliciteerd en gaat zo door. De eerste 2 tegeltjes in de gele trui. En ze hebben een heusentap, een echt vaatbeer. En ja, wielrennen maakt dorstig en daar maken ze nog geen gebruik van. Ja, dat is dan gezonde doping, wie ze dat zeggen. En langzaam maar zeker komt dan toch het einde aan deze zeer mooie optocht. Want zo mogen we dat ondertussen wel stellen. Nummer 53 komt hier nog voorbij. Vraag ons niet waarom, we doen het altijd krankzaam. Het is een grote groep. Het is... de Oranje Upkwellen is opgericht als voetbalclub in 1969 aan de Sint-Jozefschool bij meester Hermans. Dit jaar optochtrecord met 29 deelnemers. Heeft Oranje zich in Venetië gewogen of Venetië in Tegelen? Dat is de vraag. Ja, en inmiddels komt het eerste gedeelte dus al van de harmonie voorwaarts. Ze zien verkleed als Texas Rangers.
En die maken al een rondje langs het prinselijk trio. Ja, ze maken er zelfs een complete show van voor het prinselijk trio. En zoals dat bij de Gooi een tambourmeter huurt, hij maakt er ook een show van. En als deze harmonie aan ons voorbij getrokken is, beste kiekers en loesteraars hier in Martinushof en dadelijk ook in de harmoniezaal, dan gaat gebeuren wat nu al gebeurt en dan gaan de laatste wagens op paard. We zien vertrekken. Een zeer leuk uitgebeeld jeugdtrio op een slak met paddenstoel erneven. Het is Nout met zijn adjudanten. Dan krijgen we de harmonie. Dan komen nog de dames van de Oeles, dat wil zeggen, het zijn de vrouwen van het prinselijk trio. De vrouwen van Tom Kwikke, Marcel Stappen en Wil de Jong. Ja, ze delen de vleksjes uit die eigenlijk de prins een beetje de das aan deden in het begin. Want ja, het lekte uit bij de prins wordt door deze vleksjes. En dan gaat de grote stoet trekken, dan komt het einde aan de optocht. En dan gaat dus de Oeles voor de eerste keer sinds 2 jaar gans Tegelen weer door. En dan hoop ik dat we kunnen zeggen, het was een fantastische optocht. Ja, dat was het zonder meer. Het is zeer geslaagd. Het is hier wat ik gezegd heb erg origineel. Fantastische wagens erbij. Niet te groot een optocht, maar toch hoe kleiner, hoe fijner zeg ik waar is. En straks, ja, we proberen nog een keer naar de grote straat te gaan om daar ook nog een keer erop te zien. Inmiddels gewoon de dames van het prinselijk trio gaan dus ook inmiddels gewoon op stap. Die hebben ook hun plezier. En dan gaat de Oeleswagen komt dan ook langzaam in beweging. En het is misschien goed om te vertellen dat zowel het ontwerp van de Oeleswagen als van de jeugdprinsenwagen ideeën zien van Bert Kanjons. Het was het oorspronkelijke werk voor 1991, maar ja, dat ging toen niet door. Daarvoor hebben ze dus nu zeg maar extra nog weer aandacht eraan besteed. En we weten van de vrouwen van de bouwers dat ze hun mannen heel get over de kwiet geweest zijn. Ja, dat is nog afgelopen, want na die dagen dan zien de mannen natuurlijk wel echte hoefstaders weer die alles zullen doen. Nog een paar kleine dingen dus over de prinsenwagen. Je ziet dus een spel kaarten, je ziet dus dobbelstenen en je ziet er daarboven ook een hoge hoed en daar zit de tovervee, die zit er, of toverstaaf zit erin. En de toverstaaf, dat zal waarschijnlijk zien van de tovervee die ook meegedaan heeft in die musical die heeft een paar weken terug met zo heel veel succes in Tegelen het gedraaid. Kaart is het wel nog steeds mensen en we kunnen eigenlijk alleen maar blij erom zien dat het flink is kon weien, want als het niet was kon weien dan had ze alle kans gehad dat het was kon regenen en dat had toch een afbreuk gedaan aan het fraaie geheel wat deze optocht ongetwijfeld is. We maken er dan ook bijna nou sloes aan. De politie heeft het al opgegeven om de mensen nog tegen te houden. Die beginnen ons nu echt voor de vuur te lopen. Maar goed, laten we maar zo lang mogelijk de zaak laten draaien. In ieder geval is het zo, nu komt het laatste stuk van de vastelovenstoet in beweging. Ja, even we wensen de prins en zijn adjudanten een fraaie tocht door Tegelen. Het allerbeste jongens, je doet geweldig best. En laten we zeggen, een fraaier beëindiging van, van deze optocht als deze zeer schone wagen kennen we ons eigenlijk niet voorstellen. En laten we vooral niet de mensen van het Rode Kruis vergeten. Die sloten echt de zaak af met hun Rode Kruiswagen afdeling Tegelen. Voor het geval er zich eens dingen voor zouden doen die ze leven in een optocht niet heeft, maar die soms wel eens een klein ongelukje kunnen veroorzaken. Dukken zitten de ongelukken in een klein hukje, dat weet je. Ja, Tom, de eerste hele geschreven van en hoe was het? Nou Tom, het is fantastisch is het geweest, een optocht. En dat betekent dat we er hier langzaam een punt achter gaan zetten. We moeten opruimen en wij zorgen in ieder geval ook dat nou dadelijk in de harmoniezaal naar de optocht gekeken kan worden, want onze opname die we vandaag maken gaat ook doorheen. We hopen, beste kiekers en loesteraars in Martinushof, dat je hebt genoten.
Dat wil je een klein beetje beter heb ik in de laten mij genieten van de vastelovend, zoals ze heet, een optocht aan u voorbij is getrokken. Want het is natuurlijk moeilijk bij jeugd op de kamers om alles precies te kunnen zien. Vandaar dat wij, ik weet hem al voor het hoeveelste jaar, dit op deze manier gedaan hebben. Ik hoop dat je met heel veel plezier hebt gekeken. Ja, ik zou zeggen, we laten de muziek nog verder het, de heren technici, och jezus nog een toe. Toch vergeet ik er toch een paar. Ja, ze zeker dit vingerknop op hem, dat zijn net kinderen dus. Hè. Dus we willen ook al genupt, ze hebben het wel verdiend ook. Laten we dat dan nog maar eens even uitbundig nemen. Achter de camera staat Wim Kriemers en Frans Linsen. De man met de hoge hoed op is Luc Willemborg en die heeft een hele hoop gedaan voor de visuele techniek, voor het televisiegebeuren. En de man met die fraaie blauwe box en die grote oren, dat is Gerald van Kampen. Die heeft gezorgd voor het geluid. Ik hoop dat je samen met allegenen die eraan hebben meegewerkt, en dat zie je er zo links en rechts toch bij de omroep altijd een hele hoop, dat je heel veel plezier hebt gehad aan deze reportage. Wij sluiten af met extra dank aan de techneuten die zich dan nou toch wel erg gevleid moeten voelen. Beste mensen, we sluiten ermee. Ik zou zeggen, tot een volgende uitzending van de TZBO, de Tegelse Zieken- en Bejaardenomroep. Even in Tegelen nog kijken, hè?